Er schijnt al een paar dagen een heel groot probleem te zijn aan de Mayandam, Domburg en omstreken. Wanneer het rivierwater hoog is, dus bij vloed, wat de mensen voorheen niet hebben gekend, mensen die heel lang hier wonen, zoals mevrouw Ganpat, dat is dan om water tot in hun huis te krijgen. Maar dat is het beeld de afgelopen dagen bij vloed, dan komt het water tot in haar huis. En ze heeft er ook de achtererf, haar landbouwgrond, waarvan zij leeft. En nu dat het water, en daar zijn we nu, achterste gedeelte. En het water blijft hier lang liggen, waardoor wat ze ook dan geplant heeft, dat allemaal doodgaat. Daarom haar oproep aan de minister van Openbare Werken, want het probleem hier is dat de sluizen het niet doen. En dat is haar oproep. Dat is oproep van mevrouw Ganpat, die het woord voert namens de overige buurtbewoners, dat er hier werk van wordt gemaakt. Kapot is, alle twee sluizen, dan komt er water binnen en dan is al huis en perceel, alles is onder water. Waar moet ik naartoe gaan? Ik moet een hulp krijgen van de mensen van OW. Of mensen weet ik niet waar, maar ik moet het, anders ga ik niet. Niet als de kalf verdronken is, dan gaan de mensen aan de put denken. Mevrouw Ganpat, maar hoe lang speelt dit zich al af? Bijna vanaf 2010. Meester Matura was ook geweest. Zij kent me heel goed. Ik had er ook gezegd, kijk, iedereen komt met hoge bergen, maar als ze zitten voeren ze niks uit. Maar wat gebeurt er met mij? In de rouwzitting was ze ook bij mij. Ze vindt mij zo arm dat mijn zoon is er niet. Niemand is meer in mijn huis. Hoe ga ik leven in mijn huis? Hoe en wat? Wat moet ik doen? Bij wie moet ik gaan? Ja. Hoeveel dagen had u water in uw keuken? Bijna is al 3 weken vanaf dat het water hoog is. Vanaf dat het water hoog is, elke dag is er water. Als het niet schotter is, dan is het 's avonds. Als ik 's morgens opsta, dan zie ik water in mijn keuken. Maar vanaf hoe laat begint u al water bijvoorbeeld? 'S avonds kan ik u niet zeggen, maar overdag is het vanaf. Zodat als er water hier al veel is, 7, 8 uur, als het water van die rivier hoog is, dan is het allemaal onder water. En dat is de reden dat we dan ook gekozen hebben voor uw achtererf. Want hier kunnen de mensen nog zien. U ziet het modder. U ziet dat het gras nog heel veel modder heeft, mensen. En u ziet dat ook nog planken hier zijn aangedreven. U ziet nog hier en daar wat planken. Dat is dat u dan een beeld hebt. Dat u duidelijk kunt zien hoe hoog het water hier staat. En hoeveel uren blijft hij dan zo? Bijna 3, 4, 5 uur, 6 uur. 6 uur En daarna trekt het weer weg. Zodat als die water van de rivier al begint te gaan, dan gaat het water weg. En dan middaguren, 9 uur zet het water weer binnen. In mijn keuken en overal. En u zegt, u woont al bijna 51 jaar. 51 jaar, want mijn zoon zou 51 jaar worden in mei. En ik ben bijna 52 jaar al hier. Nooit hadden we zo'n probleem. Nooit. Sluis ging werken, dus ik had geen probleem. Nooit heb ik klachten bij. En u zegt, u hebt begrepen, u weet niet met zekerheid, maar u zegt, u hebt begrepen dat beide sluizen kapot zijn. Iedereen, ik heb met OW al gebeld. Hier bij dingen OW heb ik gebeld. Wat hebben ze u gezegd? Zeg, die sluis is kapot. Dat gaat niet helpen. Ze hebben geen geld. Moet ik geld weghalen? Iemand heeft gezegd, als ze die tachel nodig heeft voorin, dan kan ik met die tachel helpen. Gaan ze die tachel, die sluis optillen en dan die brug maken. Maar overal wordt er gewerkt. Kunnen ze dat hier niet aanpakken? Ja. Mevrouw Ganpat, waarom we hier ook staan, u heeft er heel wat aanplant hier. Ja. Sinaas, Ja. daarvan leeft u verkoopt en zo. Ja. U verkoopt onder de markt. Op de markt. Ik verkoop niet, zij levert hier, want ik kan niet naar de markt gaan, want U bent ziek. Ja. ja. Ik ben ziek. Dus u levert. En u bent nu bang dat dat alles dood zal gaan? De dood zal gaan. En een deel is al dood. Voorheen.
Voor hen is het een deel allemaal. Wat niet overblijft, daarom wil ik aanpakken dat er dat ze die sluis moeten maken. En die goot ook een beetje ophalen. Kijk, die. Huh? En zo Kaibang en Boma. Voor dat ben ik ook bang. Dus mevrouw Ganpat, u hebt de media laten roepen omdat u aandacht vraagt aan het ministerie van Openbare Werken. Ja, want u zegt, zo kunt u niet meer, dit is helemaal tot in uw keuken, heel hoog water. U zei vanmorgen heeft u al een paar dagen moet u met laarzen staan koken. Kan u laarzen wezen, kan je wezen straks. Gisteren heeft de advocaat ook gezien. Gisteren was meester Tamsiran bij me. En hij heeft gezien wat voor problemen er zijn, maar er was geen water, dus hij kon niks doen voor mij. Ja, wat wilt u aan de minister zeggen? Ik wil met minister Riet Mohammed zeggen, laat hij die sluis laten maken. Kan ik ook een klein steentje bijdragen? Ik kan het ook doen. Ik kan met mijn kinderen bedelen dat ik ook dat kan doen. Dat ik zo'n probleem niet meer moet krijgen. Al is het een 10 SRD, al is het 1000 gulden. Kan ik ook geven en dan liever eet ik een halve brood dan een hele brood dat ik zoveel problemen krijg. Heb ik goed gesproken, meneer Ganesh? Ja. Het belangrijk is, mevrouw Ganpat, uw boodschap en uw oproep moet duidelijk zijn. Ja, toch? Want de minister moet de ernst van het probleem hier begrijpen. Toch? Hij heeft er heel veel. Maar dit is ook. Nee, ik bedoel, dit is ook heel urgent nu. Dat jullie zo ver tot in uw huis. Want als u het afstand kijkt, mensen waar we nu staan. Ik zei het al, achtererf. Dan moet u denken dat het water helemaal. Want u ziet het, er is een. Tot de poort was water gisteren. Tot de poort was alles onder water. Zoals u ziet, heeft u een overdekte gedeelte daar. Met een buitenkeuken van mevrouw Ganpat. En daar ziet u nog heel veel zand. En het is ook nog allemaal nat. Dus het water vanaf haar achtererf, die trekt helemaal naar voren. U hoort net van mevrouw Ganpat. Ook tot helemaal bij haar poort. En u ziet aan mijn linkerhand, ziet u dan een kanaal hier. Dit loopt ook helemaal vol, mevrouw Ganpat? Helemaal. Dat kan ik echt niet zeggen. Helemaal. Maar vroeger was dit helemaal niet zo. Nee. Op tijd waren de sluiswachter ging op tijd werken. Ja, ze gingen optellen en zetten. Had ik geen probleem, helemaal niet. Heb ik ooit u laten roepen of media laten roepen? Nee, helemaal niet. Maar u zegt, nu kunnen jullie het gewoon niet meer. Nee, ik kan niet meer, omdat mijn zoon niet meer is. Doe wat voor mij. Doe wat, laat het goed. Ik heb al die nummer van de toppers van de VHP bij me. Ik heb allemaal. En u hebt ze allemaal verteld? Ik heb alleen met mevrouw meester Matura toen ze nog justitie en politie was. En eergisteren vrijdag heb ik met de assistent van Riyad Noor Mohammed gesproken. En die persoon zei me, ik ga deze probleem doorgeven. Maar tot vandaag zie ik niemand.